We kijken vooruit of we kijken terug. En dat is ons leven. Ik loop echt al heel wat langer mee dan jij aan potloden zit te sabbelen. Vraag maar na wie er op de top van de apenrot zat. Dat was ik. Geef me gewoon een kans, man. Je snapt echt geen harige reet van dit vak, hè? God jezus, wat heb ik een hekel aan dit werk. Iemand zou het kantoor moeten slopen. Maar waar is het hier en nu? Bedoel je nou dat je vanavond gaat inbreken? Nee, ik niet. Jij? We zijn allemaal uniek. Niemand is hetzelfde. Je hebt echt een hele grote mond. En nu ga ik jou een nog grotere laten zien. We zijn niet gelijk. Lekker dit.